vertellen. Het toppunt van cynisme woorden zo'n achterlijke zoging. En hij zag, we moeten het niet meer hebben over mannen of vrouwen, we moeten het hebben over mensen. Lijkt me de bodem geschud. En er wordt één groep volgens hem, dat horen mensen die niet menstrueren. Dat wordt één groep. Zeker een andere groep, dat is mensen die niet kunnen inparkeren. Probleem opgelost. Wow, oude wolf, lekker te wonen. NPO 1, NPO 2. Maar ik zeg dat voor de eerste keer in zitten, dan lees ik het nog even aan. In Braille, ja. Nee. Probleem. Nee, Rosa, ik heb hier niks meer van herinneren. Nee. Zo is dat, dat was geweest. Zo wie het waar. Doe beste woord, doe beste raar. Doe geleerd van het werken, werk van uw dien hart. Dan kent ze zichzelf liever, maakt ze er nu een start. Zwarte Piet is echt van dood beneden weer aan. Maar ook in het vaste lopen, nog waar. Yo, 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 yo.
het vasteland nemen als Indiaan of cowboy te verkleden, omdat ze de entiteit van een bepaalde bevolkingsgroep trouwens lijkt me dat oorlog is. Dan wou we kijken vroeger, keken we naar de Belg, naar de BRT. Dan keken we naar Bonanza, naar Hopzing, Hos. Ja, wacht even. Dus de identiteit Hopzingen door een frituur. Die pakken. Een sushi bar. Ik ben een Lil Joe. Ik ben Lil Joe.